een verborgen kracht. Er schielt een kracht in jou die de modern samenleving jou heeft geleerd te verspillen. Een energie zo krachtig dat de ouden haar als heilig beschouwden. Alchemisten haar vereerden als het elixir van het leven, en Napoleon Hill haar identificeerde als de geheime brandstof achter elk groot succes. Deze kracht is niet abstract of metafysisch. Ze pulsert op dit moment door je aderen wachtend om erkend, begrepen en uiteindelijk getransformeerd te worden in iets veel groters dan een vluchtig moment van genot. Heb je je ooit afgevraagd waarom je na elke seksuele ontlading een vreemd gevoel van leegte ervaart? Waarom die belofte van voldoening in seconden verdwijnt, alleen een echo van ontevredenheid achterlaten die je weer in dezelfde cyclus doet? Waarom mannen die Spermaretentie beoefenen niet alleen meer fysieke energie reporter, maar ook een magnetische aanwezigheid die kansen, relaties en succes op bijna bovennatuurlijke wijze aantrekt? Het antwoord ligt begraven onder lagen van sociale conditionering, die de meest creatieve daad van de natuur hebben veranderd in een compulsieve vluchtgedrag. Wij leven in een tijdperk dat instant genot als vrijheid verkoopt, maar ons in werkelijkheid gevangen houdt in verslavende cycli die onze levenskracht outputten. Elke ejaculatie is niet alleen de afgifte van lichaamsvloeistoffen. Het is het weggooien van ongerealiseerd potentieel, van creatieve energie, van magnetische kracht die had kunnen worden ingezet om werelden te veroveren. Napoleon Hill ontdekte, na decennia lang onderzoek naar de meest succesvolle mannen in de geschiedenis, een verontrustend en onhullend patroon. De rozen van het bedrijfsleven, de revolutionaire uitvinders, de leiders die beschavingen vormden, ze bezaten allemaal een gemeenschappelijk kenmerk dat talent of geluk oversteekt. Ze hadden geleerd hun seksuele energie om te zetten in creatieve en magnetische kracht, niet door puritanistische repressie of religieuze ontkenning, maar door diepgaand begrip dat deze energie de brandstof is van menselijke grootheid. Wanneer je een echt magnetische man observeert, is het niet alleen zijn fysieke verschijning die de aandacht trekt. Het is iets subtieler, dieper, een aanwezigheid die van binnenuit lijkt uit te stralen, en zelfvertrouwen dat geen bewijs nodig heeft, en charisma dat moeiteloos aantrekt. Dit magnetisme is geen mystieke geef, die is voorbehouden aan enkelen. Het is het natuurlijke resultaat van getransmuteerde seksuele energie, verheven van haar ruwe staat tot haar meest verfijnde expressie. De moderne samenleving heeft ons geleerd zaad te zien als een wegwerpproduct, een lichaamsafscheiding zonder grotere betekenis. Maar de ouden wisten het beter. In de tantra-tradities werd het beschouwd als ojas, de essentiële levenskracht die wanneer bewaard, zich transformeert in spiritueel licht. In de westerse alchemie werd het gezien als de prima materia, het grondstof van innerlijke transformatie. De traditionele Shianische geneeskunde erkende het als yin, de essentie die niet alleen de voortplanting voedt, maar ook de levensduur, vitaliteit en mentale kracht. De moderne wetenschap, hoewel terughoudend om esoterische concepten te omarmen, kan de biochemische feiten niet ontkennen. Zaad bevat buitengewone concentraties zink, magnesium, eiwitten, vitaminen en hormonen, voedingsstoffen, die wanneer ze in het lichaam worden vastgehouden, worden gereabsorbeerd en herverdeeld om de hersenen te voeden, het zenuwstelsel te versterken en de testosteronproductie te verhogen. Elke ejaculatie is gelijk aan de energieverbruik van een kilometerslange run, en verlies aan middelen, waarvoor het lichaam hard moet werken om het aan te vullen. Maar de echte seksuele transmutatie gaat veel verder dan de biochemie. Het is een alchemistisch proces dat niet alleen de materie transformeert, maar ook de structuur van het bewustzijn zelf. Wanneer je stopt met het verspillen van deze energie aan compulsieve ontladingen, begint er iets buitengewoons te gebeuren. Dezelfde kracht die je voorheen domineerde door middel van impuls, wordt nu beschikbaar om bewust te worden gestuurd. Het is alsof je ontdekt dat je een bron van innerlijke kracht had, die constant werd uitgeput,
door een lek dat je niet eens merkte. De eerste tekenen van deze transmutatie zijn subtiel, maar onmiskenbaar. Je stem wordt dieper en resonerender, geladen met een natuurlijk gezag dat er voorheen niet was. Je ogen krijgen een magnetische intensiteit, waardoor mensen zich tegelijkertijd op hun gemak en geïntrigeerd voelen in je aanwezigheid. Je houding richt zich niet door bewuste inspanning, maar omdat een innerlijke kracht je letterlijk van binnenuit optilt. Dit proces is niet onmiddellijk of gemakkelijk. De aanvankelijk vastgehouden seksuele energie gedraagt zich als een wild paard dat moet worden getemd. Het kan zich manifesteren als rusteloosheid, prikkelbaarheid, intense dromen of zelfs fysieke symptomen. Dit is geen falen van het proces, het is een bewijs dat een krachtige kracht wordt omgeleid. Zoals een rivier die van koers is veranderd, moet de energie nieuwe kanalen vinden om te stromen. Hier wordt bewuste discipline het essentieel. Niet de rigide discipline van de asceet, die het leven ontkent, maar de intelligente discipline van de alchemist, die de wetten van transformatie begrijpt. De vastgehouden seksuele energie moet worden gekanaliseerd door creatieve activiteiten, intense lichaamsbeweging, diepe meditatie en bovenal een duidelijk doel. Zonder bewuste richting kan het destructief worden, zich manifesterend als agressiviteit, angst of obsessief gedrag. Napoleon Hill identificeerde dat de meest succesvolle mannen, wat hij seksueel genie noemde, ontwikkelden, geen obsessie met seks, maar het vermogen om seksuele energie te gebruiken als brandstof voor buitengewone prestaties. Ze ontdekten dat dezelfde kracht die hen dreef tot fysiek genot kon worden omgeleid om imperia te creëren, revolutionaire technologieën uit te vinden of onsterfelijke kunstwerken te produceren. Henry Ford, Thomas Edison, John D. Rockefeller, al deze titanen van de geschiedenis, hadden een gemeenschappelijk kenmerk dat verder ging dan intelligentie of kansen. Ze bezaten een magnetische intensiteit die middelen, mensen en kansen aantrok. Deze intensiteit was geen gewone wilskracht, het was seksuele energie die was getransmuteerd in magnetische kracht. Ze hadden ontdekt dat hetzelfde vuur dat brandt in het seksuele verlangen, wanneer het niet wordt verspild aan compulsieve ontladingen, de vlam wordt die het genie verlicht. Zodra kenzie de meester van jouw eigen energie. Zodra kenzie gaat niet over het worden van een celibataire monnik. Het gaat erom de meester van je eigen energie te worden. Een man die aan seksuele transmutatie doet, kan een vol en bevredigend seksleven hebben, maar hij is er geen slaaf van. Hij begrijpt dat elke ontlading een bewuste keuze is, geen automatische dwang. Hij weet dat hij die energie kan kanaliseren om rijkdom te creëren, diepe relaties op te bouwen, buitengewone vaardigheden te ontwikkelen of gewoon een aanwezigheid uit te stralen die respect en bewondering inspireert. Het persoonlijke magnetisme dat uit deze praktijk voortkomt, is multidimensionaal. Op fysiek niveau word je letterlijk aantrekkelijker. Je huid krijgt een gezonde glans, je spieren krijgen makkelijker vorm. Je ingehouden seksuele energie vertaalt zich in een stralende vitaliteit, die anderen instinctief waarnemen. Op mentaal niveau vermenigvuldigt je concentratievermogen zich, je geheugen versterkt, je creativiteit explodeert in richtingen waarvan je niet eens wist dat ze bestonden. Op emotioneel niveau ontwikkel je instabiliteit en zelfvertrouwen, die niet afhankelijk zijn van externe validatie. Wanneer je niet constant op zoek bent naar de volgende ontlading, stop je met je te laten leiden door behoeften en begin je te worden gemotiveerd door doelgerichtheid. Deze fundamentele verandering in emotionele richting weerspiegelt zich in hoe je met de wereld omgaat. Je stopt met proberen dingen te krijgen en begint op natuurlijke wijze aan te trekken wat je nodig hebt. Op spiritueel niveau wekt sadraukensie op wat mystici kundalini noemden, een slangachtige kracht die wanneer geactiveerd langs de wervelkolom omhoog steekt en steeds hogere bewustzijnscentra verlicht.
Het is niet nodig om in chakras of subtiele energieën te geloven om deze transformatie te ervaren. Observeer gewoon hoe mannen die seksuele transmutatie beoefenen een bijna magnetische aanwezigheid ontwikkelen die hen lijkt te verbinden met een bron van kracht die veel groter is dan zijzelf. Dit magnetisme manifesteert zich op praktische en meetbare manieren. In een professionele omgeving merk je dat je ideeën met meer aandacht worden aangehoord, je voorstellen gemakkelijker worden geaccepteerd, kansen beginnen zich bijna synchroon voor te doen. In relaties trek je mensen van hogere kwaliteit aan, niet door versiertrucs of manipulatie, maar door de simpele magnetische aanwezigheid die uitgaat van iemand die zijn eigen energieën beheerst. De moderne samenleving heeft een epidemie gecreëerd van mannen die constant hun levenskracht aftappen door compulsieve masturbatie, die als normaal wordt voorgesteld. Deze mannen leven in een voortdurende staat van energetische outputting, altijd op zoek naar de volgende stimulans, de volgende ontlading, de volgende ontsnapping. Ze beseffen niet dat elke ejaculatie hen een beetje verder van hun magnetische potentieel verwijdert, waardoor een vicieuze cirkel van toenemende zwakte ontstaat, die als voldoening wordt voorgesteld. Als je tot hier bent gekomen, is het omdat iets in je ziel de waarheid van deze woorden herkent. Je voelt zelfs onbewust dat er een kracht in je is die verspild wordt. Je intuïtie zegt je dat het leven veel meer te bieden heeft dan repetitieve cycli van zoeken en frustratie. Deze intuïtie is geen illusie, het is je diepste natuur die je roept om wakker te worden. En als je deze transformatie-race wilt maken, abonneer je dan nu op het kanaal en activeer het belletje voor notificaties. Waarom? Omdat wat ik hier deel geen holle theorieën of mystieke beloften zijn. Het zijn praktische technieken, gebaseerd op tientallen jaren van studie en toepassing, die je realiteit letterlijk kunnen veranderen. Elke video die ik publiceer is een puzzelstukje van bewuste transmutatie, en je kunt het je niet veroorloven om deze informatie te missen als je echt de roos in je wilt wekken. De race van seksuele transmutatie is ook een race van confrontatie met de schaduw. Jung, de grote Zwitserse psycholoog, identificeerde dat wat we onderdrukken of ontkennen onze schaduw wordt, een onbewuste kracht die ons beheerst juist omdat we het niet herkennen. Slecht begrepen seksuele energie wordt schaduw, die zich manifesteert als dwang, verslavingen, zelfdestructief gedrag of obsessies die onze vitaliteit aftappen. Maar bewuste transmutatie is geen onderdrukking. Het is integratie. Het is het kijken naar de seksuele impuls niet als een vijand die moet worden bestreden, maar als een natuurlijke kracht die moet worden begrepen en gericht. Het is erkennen dat achter elke compulsieve begeerte een legitieme behoefte zit die op een verdraaide manier wordt bevredigd. De behoefte aan verbinding vermomt zich als wellust. De behoefte aan macht manifesteert zich als seksuele dominantie. De behoefte aan zelfliefde uit zich via narcistische fantasieën. Wanneer je stopt met het voeden van deze vervormingen door compulsieve ontlading, creëer je ruimte voor het vervullen van de werkelijke behoeften op hogere manieren. De behoefte aan verbinding kan worden bevredigd door diepe en betekenisvolle relaties. De behoefte aan macht kan worden gekanaliseerd naar echte prestaties in de fysieke wereld. De behoefte aan zelfliefde kan worden gekwekt door het opbouwen van een identiteit gebaseerd op echte prestaties, niet op fantasieën. Dit integratieproces gaat gepaard met een transformatie in de manier waarop je je tot het vrouwelijke verhoudt. Mannen die constant hun seksuele energie verspillen, hebben de neiging om vrouwen te objectiveren, hen te zien als bronnen van bevrediging of validatie. Maar wanneer je magnetische kracht ontwikkelt door transmutatie, hoef je geen energie meer uit het vrouwelijke te halen.
je hebt genoeg energie in jezelf. Dit stelt je in staat om je met vrouwen te verhouden vanuit een positie van overvloed, niet van gebrek. Paradoxaal genoeg is het precies deze energetische onafhankelijkheid die een man echt aantrekkelijk maakt voor het vrouwelijke. Vrouwen worden van natuur aangetrokken tot mannen die hun eigen energie bezitten, die hen niet nodig hebben om zich compleet te voelen. Deze aantrekkingskracht is niet oppervlakkig of manipulatief, het is de instinctieve erkenning dat deze man de innerlijke kracht bezit om te beschermen, te voorzien en te leiden. Seksuele transmutatie wekt ook wat we intuïtieve intelligentie zouden kunnen noemen. Wanneer je stopt met het verspillen van energie door compulsieve ontladingen, wordt je geest helderder, meer gefocust, beter in staat om subtiele patronen en connecties waar te nemen, die je eerder over het hoofd zag. Grote uitvinders en ondernemers melden vaak revolutionaire inzichten die naar boven kwamen in momenten van geestelijke rust, wanneer de bewuste geest zich ontspande en een diepere intelligentie toeliet om naar voren te komen. Deze intuïtieve intelligentie wordt gevoed door getransmuteerde seksuele energie. Het is alsof dezelfde kracht die fysiek leven schept, beschikbaar komt om ideeën, projecten, oplossingen en visioenen te creëren. Leonardo da Vinci, die celibaat leefde en bekend stond om zijn schijnbaar onuitputtelijke creatieve energie, belichaamt dit principe. Zijn genialiteit was niet alleen aangeboren talent, het was seksuele energie getransmuteerd in pure creativiteit. In de zakenwereld manifesteert deze transmutatie zich als wat ondernemers een goed noosje voor zaken noemen. Mannen die hun seksuele energie bewaren en transmuteren, ontwikkelen een scherp gevoel voor het opsporen van trends, marktvraag en investeringsmogelijkheden. Ze lijken altijd op de juiste plaats, op het juiste moment, met het juiste idee te zijn. Dit is geen geluk, het is het resultaat van een heldere geest en een ontwikkelde intuïtie die alleen mogelijk is als de levensenergie niet constant wordt afgevoerd. Seminale retentie verandert ook je relatie met geld en rijkdom. Mannen die seksuele energie verspillen, hebben de neiging een schaarste mentaliteit te hebben. Ze voelen altijd dat ze niet genoeg hebben, of het nu energie, tijd, middelen of kansen zijn. Deze schaarste mentaliteit weerspiegelt zich in hun financiën, wat leidt tot impulsieve uitgaven, slechte investeringen en het onvermogen om duurzame rijkdom op te bouwen. Maar wanneer je je seksuele energie transmuteert, ontwikkel je een overvloedmentaliteit die zich uitstrekt tot alle gebieden van het leven. Je stopt met je tekort voelen en begint je krachtig te voelen. Je stopt met dingen proberen te bemachtigen en begint waarde te creëren. Je stopt met het najagen van geld en begint middelen aan te trekken door waardevolle oplossingen te bieden. Deze fundamentele verandering in mentale oriëntatie is wat rijke mannen van arme mannen scheidt, ongeacht hun beginomstandigheden. De discipline die nodig is voor seminale retentie ontwikkelt, ook wat we de wilspier zouden kunnen noemen. Elke keer dat je een compulsieve impuls weerstaat, versterk je je vermogen om bewuste keuzes te maken op alle gebieden van het leven. Deze ontwikkelde wilskracht wordt overgedragen naar disciplines zoals regelmatige lichaamsbeweging, gezond eten, consistent studeren en het opbouwen van positieve gewoonten. Mannen die hun seksuele energie beheersen, ontdekken dat het gemakkelijker wordt om vroeg op te staan, productieve routines te handhaven, vol te houden, ondanks obstakels en gefocust te blijven op doelen op de lange termijn. Het is alsof de energie die voorheen werd verspild aan compulsieve uitingen nu beschikbaar is om alle vormen van zelfdiscipline en persoonlijke groei te voeden.
Maar misschien is de meest diepgaande transformatie de manier waarop je je tot jezelf verhoudt. De meeste mannen leven in een constante interne oorlog en deel van hen wil groeien, evolueren, veroveren, terwijl een ander deel wil ontspannen, ontsnappen, zich overgeven aan onmiddellijke genoegens. Deze interne verdeeldheid creëert een constante spanning die psychische energie wegsaugt en het manifesteren van het volledige potentieel verhindert. Seksuele transmutatie lost deze interne oorlog op niet door een deel van jezelf te onderdrukken, maar door bewust al je energieën te integreren in de richting van een eengemaakt doel. Wanneer je niet langer in tegenovergestelde richtingen wordt getrokken door conflicterende impulsen, wordt al je energie beschikbaar om je levensvisie te manifesteren. Deze interne integratie weerspiegelt zich extern als charisma en magnetische aanwezigheid. Mensen voelen instinctief wanneer iemand innerlijk uitgeleend is, versus wanneer iemand innerlijk verdeeld is. Een man die zijn seksuele energie heeft getransmuteerd, straalt een innerlijke coherentie uit die tegelijkertijd geruststellend en inspirerend is. Hij hoeft niets aan iemand te bewijzen omdat er niets in hem is dat zichzelf probeert te bewijzen. De reis van transmutatie wekt ook wat mystici de interne waarnemer noemden, een deel van je dat in staat is om je eigen gedachten, emoties en impulsen te observeren, zonder erdoor overmeesterd te worden. Wanneer je het vermogen ontwikkelt om je seksuele verlangens te observeren, zonder er automatisch op te reageren, ontwikkel je hetzelfde vermogen om woede te observeren, zonder te exploderen, angst zonder te vluchten, verdriet zonder erin te verdrinken. Dit vermogen tot bewuste observatie is misschien wel de meest waardevolle vaardigheid die een mens kan ontwikkelen. Het is de basis van alle wijsheid, van alle emotionele volwassenheid, van elk authentiek leiderschap. En het wordt van natuur ontwikkeld door de gedisciplineerde praktijk van seminale retentie, omdat er geen primitievere en krachtigere impuls is om te leren observeren, zonder te reageren. De praktische voordelen van deze transformatie strekken zich uit tot alle gebieden van het leven. Op het werk word je creatiever, geconcentreerder, beter in staat om teams te leiden en loyaliteit te inspireren. In relaties word je meer aanwezig, meer meelevend, beter in staat om te liefhebben zonder gebrek op bezitterigheid. In de gezondheid ontwikkel je meer energie en betere slaapkwaliteit en grotere weerstand tegen ziekten en een versterkt immuunsysteem. Maar het diepste voordeel is existentieel. Je stopt met leven op het oppervlak van het leven, het najagen van momentane genoegens en tijdelijke afleidingen, en begint de diepte van je eigen wezen te bewonen. Je ontdekt dat je toegang hebt tot bronnen van voldoening, betekenis en doel die niet afhankelijk zijn van externe omstandigheden. Je wordt in de meest letterlijke zin van het woord een zelfverwerkelijkende man. Deze zelfverwerkelijking is geen statische toestand van perfectie, maar een dynamisch proces van continu groei. Elke dag wordt een kans om je getransmuteerde seksuele energie in steeds hogere richtingen te kanaliseren. Elke uitdaging wordt een kans om je bewuste discipline te versterken. Elke verleiding wordt een kans om kracht boven genot te kiezen, grootheid boven middelmatigheid. De moderne maatschappij heeft ons de illusie verkocht dat we slachtoffer zijn van onze impulsen, dat we geen andere koos hebben dan meegesleurd te worden door onze compulsies. Maar de praktijk van seksuele transmutatie onthult een heel andere waarheid. Jij bent de meester van je energie en de architect van je bestemming, de schepper van je realiteit.
Dezelfde kracht die je door compulsie kan verslaven, kan je bevrijden door bewuste transmutatie. Dit is geen gemakkelijke reis. Er zullen momenten van innerlijke weerstand zijn, wanneer elke cel in je lichaam lijkt te schreeuwen om bevrijding. Er zullen periodes van onrust zijn, wanneer de opgekropte energie aanvoelt als een vuur dat uitdrukking moet vinden. Er zullen krachtige verleidingen zijn, die je vastberadenheid en je begrip van de principes die je toepast, op de proef zullen stellen. Maar elke keer dat je weerstand biedt, elke keer dat je kiest voor transmutatie boven impulsieve bevrijding, zet je een stap in de richting van je ware kracht. Je zult ontdekken dat je tot veel meer in staat bent dan je ooit had kunnen bedenken. Je zult slapende potentialen ontwaken, capaciteiten ontwikkelen, waarvan je niet wist dat je ze bezat, en een versie van jezelf manifesteren die alleen bestaat wanneer al je energieën verenigd zijn in de richting van een gemeenschappelijk doel. De man die zijn seksuele energie beheerst, is niet degene die haar ontkent of onderdrukt. Het is degene die haar bewust doorleeft en transformeert tot brandstof voor zijn evolutie. Hij begreep dat elke impuls een kans is om te kiezen, elk verlangen een uitnodiging tot zelfdiscipline. Elke verleiding een kans om zijn karakter te versterken. Hij wordt een alchemist van zijn eigen bestaan en verandert het lot van primitieve impulsen in het goud van bewuste verwezenlijking. Je reis van transmutatie begint nu, op dit moment, met een simpele beslissing. Zul je blijven kiezen voor het verspillen van de kracht die je magnetisch zou kunnen maken, of begin je met het cultiveren van de kracht die altijd al in je heeft bestaan? De seksuele energie die op dit moment door je aderen stroomt, is dezelfde die de grote genieën uit de geschiedenis heeft gevoed. Het verschil zit niet in de energie zelf, maar in hoe je ervoor kiest om haar te richten. Het persoonlijke magnetisme dat je zoekt, is niet iets dat je van buitenaf moet verwerven. Het is iets dat van binnenuit moet ontwaken. Het is altijd al aanwezig geweest, wachtend om erkend, gecultiveerd en uitgedrukt te worden. Seminale retentie is simpelweg de sleutel die deze slapende kracht ontsluit en beschikbaar maakt om niet alleen jou, maar alle aspecten van je bestaan te transformeren. De magnetische reus die je leven kan revolutioneren, wacht om te ontwaken. De vraag is niet of je de kracht hebt, de vraag is of je de moed zult hebben om haar te claimen.